Ja? Ben we online? Ben we live? Want het wordt even. Want we hier even wat, we rennen eigenlijk achter op het schema. Dat weer eigenlijk. Dat weer eigenlijk het ding dus. Maar ik zie een hele mooie superchat die er binnenkomt van Laura. Ik denk dat Laura die Bram zijn laatste dag, 2 bekers erbij. Nou, dit wordt een mooie laatste dag van Bram, denk ik. Dus Ian heel blij dat Bram voor het laatste is. Ik denk, van die man ben we aan het al. Mag ik een mof doen? Wat denk je? Laura, bedankt. Mag ik een mof doen? Net? Het is wel koud. Ja, hè? Zullen we een mof doen? Maar even zien wat moffen waar is. Want ik ben eigenlijk echt boeten, weet je goed. Zullen we even je boeten, heren? Ah, het is net warm. Ik zal even zien bij mijn... ik moet even wat moffen pakken, jongens. Je bent live. Ja, we zijn live. Ik zei al, we komen live. We komen live. Ik zal even zien, jongens. Hier, als ik hier een moffen vinden kan. Waarom had het nou in mijn hand dit? Zo, ja, je bent moffen. Hartstikke leuk, jongens, jonge mensen. In dit koude Friesland. Het is hier op zich net per se heel koud. Het is best wel mooi waar, mooi zintje erbij. Maar die wien, die snijdt hier er alles in. Dus als je een goede moffen doen hast, ja, dan gaat het helemaal mis, hè. Moffen van Max? Moffen? Ga ik moffen voor Max? Nee, ik ga geen moffen. Max moet zelf moffen kopen. Dat is voor mij al de tweede of vierde keer dat ik dat zei nou. Je kunt beter heel doneren voor Max in moffen. Dan kan Max op een moffen kopen. Want die rent dat met koude klauwen om. Hè? Ja, toch? Ik wist dat dat zei zo is. Ja, je bent live. Hè? Het is echt moffenwaar. Moffenwaar, jongens. Nou, de motor weer op slot. Straks worden we hier in een jatten. Hoi. Hoe is het nou? Hoe is het nou? Wat? Hè? Nou, we zitten even heen, hè? Welke kant zitten we even op? We kennen alle kanten uit. Ik zei niet schrift, we kennen wel in de Skroos. Maar ik dacht, we kennen wel bij de marktdeel. Maar ja, we kennen beide doen natuurlijk. Hè? Dan gaan we eerst gewoon naar de Skroos. Maar net. We rennen even richting de Skroos. Zullen we eens even zien wat we daar moeten treffen, hè? Leuk dat je nog even sjoggen heen, dat je ook even wachten had. Want inderdaad, we randen wat achter op schema, telkens stil op 0. Maar we weer nog langer klaar dus om te beginnen eigenlijk. Sjaal is geen luxe. Ja, ik had zo'n ding laatst gekocht bij de auto. Wat is dit? Vuurwerk? Oh nee, die moest in baan is klapt, jong. Ga dan maar wat hebben we er tegen zien. Die moest in heel baan, die klapte gewoon onder wij, jong. Oh, dan mag het. Ik denk het is vuurwerk, dat is het echt? Ja, ik dacht dat het is vuurwerk. Ik denk, hè? Dat is het wel. Nou meneer, dat is net best. Nee, wat gebeurde er? Ja, klapband. Ja, ik dacht even, je steekt een rotje. Nee, tuurlijk niet. Je baan is gewoon helemaal bleek naar de bliksem. Ja joh. En nou dan? Ja, nu lopen. Weet je, wat vervelend zeg. Ja, dat kan je wel zeggen. Is wel net voor het weekend. Ja, zonde. Ja, hoe ga je het nu oplossen? Ga je naar de fiets maken of ga je het zelf doen? Zelf bandje plakken, denk ik. Oh, ja. Moet goed komen. Mannen, fijn weekend. Ja, hetzelfde hè, fijn weekend hè. Hoi, nou dat gaat er. Ridder te voet, hè, zeiden ze dan. Jeetje, ik denk, ik klap je in één keer. Oh, dan mag het. Ja, ik ben zo weer all-life. Dat is kroos. Nee, ik ga een baan klap. Nee, die kant uit. Oh, misschien wel die kant uit. Wat beginnen we nou? Ja, we gaan wel. Nou, we zijn naar de kroos. Zet er maar waarom? Oh, mijn telefoon die gaat eruit. Ik word even in zo'n stand dat er net uitgaat. Even de mensen in de making nemen. Ja, we nemen de mensen flink in de making. Maar ik denk dat de maling bedoelt. Ja, ben we live op TikTok dan? Ik ben live op TikTok. Als we nou de TikTok-chat in de gaten hoort, Bram, ja, dan hoor ik de YouTube-chat in de gaten. Hé, zus. Oeh. Zie de kubus? Het schijnt dat de kubus een heel slecht... ja, als het op een stapkamp drukt, dan krijg je een heel lood geloerd had. Politie trouwens, dat was een busketje. Politie. Heb ik indrukt? Ik denk dat er nog wel indrukt is. Laura, nog bedankt voor die fantastische superchat. Het is inderdaad Bram zijn laatste dag. Bram die zit nou net achter de camera. Ja, hij zit wel achter de camera, maar je houdt hem net beet. Max, daar is Bram. Bram die had 4 weken bij onze stage aan. En dit is zijn laatste dag hoor. 4 weken? Nee, 4 maanden. 4 maanden. Dat zegt zich 4 weken. Ja, maar het viel is 4 weken. Maar goed nice voor Bram. Bram komt volgende week gewoon weer om. Want we hebben Bram een heel goed aanbod neer dat er eigenlijk net weker kon. Dus die komt volgende week gewoon weer om. An offer you can't refuse.
Q-bus is vreselijk, ja. Ik weet net... Zo. Zo, wat een brommer, zei ze. Zie ik het hut? Ongelooflijk. Wat een snelle brommer. Dat mag weer lang wachten, ja, hier. Dus dat is, vind ik vaak wel... Ik wil wel naar de kraan staan, maar... Ik had soms het idee dat het universum op de stopjacht midden in het willen. Ja. Huh? Denk maar met die Q-bus. Oh ja, sure. Oh ja. Zag je nog net zo grote spiegels op die bussen, hoor? Ja, dat zijn camera's. Camera's. Ja, ik ken al zoiets inderdaad. Dat de Q-bussen die hadden geen echte spiegels meer. En dat het in het begin dat wat lastig weer, want dan winnen bussen die hier nog net genoeg... dan winnen net spiegels. Moesten even orenspiegels erop zetten. Dus, hoe gaat het met de moffen? Ja, de moffen zijn warm, hè? Dat zie je wel. Die zijn echt fantastische moffen. Dus, hoe gaat het in Leeuwarden met de wind? Het waait je wat, oostenwind. Oostenwind. Maar ja, we proberen eens op een schraans te komen, maar we zien nog van 11 jaar minuten niet te wachten om überhaupt de dik hier te komen. Slaat het op, zo. Je hebt wel eens langer gewacht voor de spoorwegovergang, jawel. Nou, maar eens zitten. Zitten. De vorige keer dat brand, die keer door de broek heen. Dan wacht je nog even wat lang door. Hè? Ah, dan slaat het nog op. Hoe lang is dit weer nog net, man? Nog een keer drukken. Kijk of zo dat wat je aan. Hey. Is een triple karmeliet atten, Joert? Nou, misschien wel wat, zult zeggen. Ik weet net waar de die mee Joert brengt. Ja, je mag niks uitsluiten, vind ik. Er zit wel een politie daar, ja. Ja, hoe gaat het met de moffen? Ik weet hoe het met de moffen gaat. Ik ben verderop heen, nog al aan. Oh nee, grap. Dat is een raar grap. Dat is een racist. Nee, dat is een racist. Hoi. Ah, goeie. Hoi jongens. Hey. Man, mijn BMW. BWM's. Oh ja, kerst in Eurotruck Simulator. Ik heb je met camera's. Oh, ik ga nooit Eurotruck Simulator nemen. Maar lijkt me wel leuk om een keer te doen. Misschien is ik van livestream. Tja, dan wordt het weer wijs, joh. Want hier gaat maar 1 seconde zit er op green en dan was de tronnen. Ja? Ja, kan wel, hè? Oh. Oh, hallo mevrouw. Jo, zeg het dan. Het wordt reed, hè? Wat zegt u? Het wordt reed. Wat zegt u nou? Het wordt rood. Nou in. Het wordt altijd weer groen. Oké, ja. Maar nu is het rood. Nou, het er gewoon nog heen. Zak jij dek natuurlijk, hè? Kerst ik de groeten doen om Marjolein. Nou Marjolein, de groeten, hè? De groeten. Ik ga hier op TikTok een bericht. Eduard, ik ben ziek. Van Mbappé. Eduard, ik ben ziek. Nou, Mbappé, jongen, hey. Ik hoop eens gauw weer beter was. Dat is corona, want ik ga hier heel veel mensen naar corona. Ik heb de wie een super spread event was. En heel veel mensen ziek worden. Ik zal vinden net zeggen welk event, maar er zijn heel veel mensen die ziek worden van corona. En griep schijnt heel wat te heersen. Ik sprak nog maar een lokale regisseur van films die wie ziek van de griep. Die had bijvoorbeeld Ster geregisseerd, die man. Die hier griep zei. Chantal, wat is er met Chantal? Chantal vraagt, wat is corona? Ja, wat is corona? Hè? Het is een biertje, ja, die had het bier corona, maar ik hield je eigenlijk hoe de ziekte hier, corona. COVID-19. Mbappé had de griep. Zo. Dat is zo geweldig geweest. Dan in konvooi rijden. In konvooi rijden op Eurotruck Simulator. Ken dat? Zeker, ja. Ja, we zitten aan het zijn meestal praten hier. Ha, goeiedag mevrouw, maak je wat vrij, hè? Jawel. Ben je onderwijs net, hè? Naar huis. Oh, wat zijn we dit weekend van? Nou, misschien staat even in, boodschappen halen. Niks bijzonders. Is er nog wat leuks in de stad te beleven? Ja, er is een lichtshow vanavond. Nou, verder weet ik eigenlijk niet. Johan alweer, dat weer het vorige weekend net. Oh, nou, dan hoef ik er vanavond niet heen. Ja, wie ja, Luna of zo weer. Luna. Ja, precies. Ja, dat was. Het is een weekend weer hoor. Nou, ik dacht het, maar ik weet het niet zeker. Ik weet het net. Ik weet dat je shot vanzelfs wel. Ah, dat is zo. Nou, fijn weekend. Onzin, aan het kikkers. Hoi. Ga je naar de action of zo, zei die. Nou, misschien wel, als je dat zei, hè? Ik sluit niks uit. Nee. We sluiten helemaal niks uit, joh. Dan kan hier de gekste dingen gebeuren hier. Chantal die vraagt, wanneer... Wat vraagt het dan nou weer? Chantal vraagt, wanneer is een keer live ergens anders dan Leeuwarden? Nou, dat doe ik eigenlijk binnenkort met live in Drachten of zo. Maar ik zou zeggen, jouw suggestie, wij zoeken nog meer hindermaten om live te gaan. Wat is nou een leuk plak? Zit er maar de woordmeester geweest natuurlijk. Hè? Je zei van ja, je live in Blauwhuis. Ja, daar ben ik net vol aanwezig denk ik. Toch? Blauwhuis.
Dat kan ik wel leuk wezen natuurlijk, daar niet van. Maar dan moet er wel een evenement of zo wezen. Zo Dracht is nou een redelijk plak voor me. Dat het tweede plak van Friesland. Mbappé zei geen naar Dokkum, of dan wat. Of live tijdens een Cambuurwedstrijd. Live tijdens een Cambuurwedstrijd. En dan op de tribune zit ook gewoon een beetje bij het stadion staan. Ik denk dat beide keren dat Cambuur het net heel leuk vindt. Denk ik net. En de rechten heb ik net. Hè? Dus ik mag maar in Sarri. Dan kijk ik een beetje in de camera. Zie je nog. Waarin je zo de Scrans, een van de mooiste winkelstritten van Ljout. Je zit onder oren een hele mooie Afghaans op zijn best. Afghaans menu voor 2. Het zit er net heel hier op. Het is wel iemand stafzoeken. Dus het wordt maken. Maar dit is de Afghaans. Je kan Afghaans zien. Dit is maar een stafzoeken. En Henry. Zie je? Dat moet goed skingen in elk geval. He? Stofvrij. Een stofvrij Afghaans restaurant dit. Ah, goeie. Hoi. Hier, ik word leegstand hier op de Scrans. Je ziet vroeger een dierenzaak. Die is inmiddels verhuisd. Dat zit hier echt duidelijk hier. Wij zijn verhuisd. U kunt volgende 2 adressen. De Centrale 39. 8924 ZZ Leeuwarden. Nou, ze weer verder in hier op de Scrans hier. Ja, hier stikt zo'n brillenwinkel. Ik ben touwen naar je bril. Even zien. Zien. Er zit ook nog een brillenwinkel. Ik wil eigenlijk touwen naar je bril. Misschien mag ik zo'n green niet in. Zit die PLWP of zo? PLLWP. Dat is een afkorting wezen. Een hele lange afkorting dan. PLLWP. En wat dat wezen maar, dat weet ik niet precies. Hé, hey, wat is dit voor leuks? Hallo, mag ik je wat vragen? Mag ik je wat vragen? Wat haal je in bier? Wat is dit? Ben je... Het is voor een feestje die we gaan. En wat voor feestje is dat? Thema fout. Het thema is fout en dan gaan we brand wachten. Wat is het idee? Ja, bij al je kleur. Een beetje veilig. Ja. Moet het veilig houden, hè, het feestje. Oh, je bent echt even voor de veiligheid. Je bent echt heel serieus, ook wat er. Ja. Ja, wat Wat zeg brandshotjes. Ja. Oh, fireman. Als we die fireman dat, ja. Oh, is dat lekker? Ja, heerlijk. Ja, dat is een mooi shotje. Ja, Dat is dit zelfs van binnen niet meer aan, denk ik. ja maar brandweer, hè, dus moet. Ja, ik ga het rooien. Nou, wat een leuk feestje. Jongen of moen? Nee, ergens volgende week. Oh, dan al. Je bent al goed voorbereid dus. Ja, beter goed voorbereid dan er slecht aangekomen, hè? Ja. En dan dadelijk eerst en oefen je thuis. Nee, dat doen we net. Nee, dat doen we niet. Nee. Oké, nou ja, succes met het feestje. Ik ben heel benieuwd. Kunnen we er echt heen dan? Dat is het een openbaar feestje of is het gesloten? Nee, gesloten. We kunnen altijd een appje doen, maar ik ben bang dat dat niet zo wordt. Nee, nou ja, laat even weten. De Friese vlogger, stuur even een berichtje en dan kom ik even wel. Ja, op TikTok, ja, op YouTube. Ja. Ja, super. Hey, succes hè. En fijn. Hardlopen? Wat zei je? Ook hardlopen, dat je meeloopt? Of, Nee, je hebt dat gezien? Ja, dat ken je als het graag was. Maar misschien ergens de brandweervrouw uithangen. Ja, nee, dan moet eerst brand zijn, hè? Oh, ja, dat is weer. Nou, dan mag dat, dat is hartstikke lief. Nou, best. Ja, hetzelfde. Hoi. Goed nablussen, ja. Oh ja, we zitten weer de bril te zien. Er moet even hier, kan je modereren of niet? We zitten altijd met de moderatie hier, hè? Zo, zie je, melden. Zo. Even zien. Ja, dit maar even draai maar even om, hoor. Dan, ik moet even een paar dingen even regelen, ja? Ja, zei hè. Die wissel jij hem op. Zo. Ik kan wel naar café Het Wap rennen. Hey, jongen. Goeiedag, de fotograaf. Zo, ik heb even niet geblokkeerd, ja? Ik heb even iemand geblokkeerd voor 86k seconden. Zo, de politie al, die zullen ook wel op een hechte wijze. Dus dan kan je mijn moffen, maar ja, houd een beetje lief alsjeblieft, ja. Hou het even netjes, meisje. Je bent nog netjes opvoert, neem ik gewoon net. Als het net netjes opvoert best, of let er net dat het corrigeert hast, dan was het misschien beter een zoosje. Zie je mijn bril, hè? Je kan zoeken naar je bril, maar in mof, jongen. Ik zit al in mof. Moffie. Moest ik een bakje moffie? Hè? Rennen we even verder, man. Ik moest even niet blokkeren. Hé, broodje Ben is dicht trouwens nou. Broodje Ben.
Zo, en die moffen, hè, die bemoeilijken de touchscreens worden. Ik stik altijd met mijn noos in mijn telefoon zo. Om hem om te houden. Ik kan het instellen dat het uitgaat, maar ja, dat had ik natuurlijk wel niet. Hè. De parfumshop, de hier laatste die in Frans misschien een pakje op helpt, denk ik. Parfumshop, want ik had een artikel van €25 truien. Hier is de Action dan, hè. Dus even shit. Prachtige scroons hier. Ik ga je vroeger vlakbij in de buurt wennen op een nice scroons. Dat zit hierachter. Dat steeds komt bij telkens, maar. Dat ga ik al zo vaak zijn. Ik val in herhaling, joh. Ik kan beter meestal interviewen. Zin in zoekerballen, zei Jannie van Belen. Even langs bakkerij Schuurmans. Ja, dat kan wel even. Ik zei, wat die ontban is. Maximaal 2 scholieren tegelijk in de winkel. Bij de kruidvat. Hoi. Hier, Rap Oost. Ik heb er wel hinnen. Ik heb een knippelletter Rap. In Beurt kan wel wat bijwerking broeken. Ik moet even een interview hier. Maar zo druk is het nooit maar net. Hè? Of Nijstad, ook een goede bakker. Ja, zeker. Ja, nou, een goede bakker zitten. Zo. Dat is even shit. De scroons, jongens, dat is hier mooi, net. Die kan ik vroeger ook altijd met de familie. Die Kooistra, even een kleinkeepje. Bij de Aldi, die je nog ziet toen. Even bij die slachter, die goedkeepslachter. Zo'n budgetslachter. Ja, jongens, prachtig. Jouw zo'n commentaar bij de beelden. Oh, wat is die mooi beschroond. Prachtig. En Albert Heijn, hier even bij de Volcano. De Volcano, jongens. Worst, kaas en noten bij de Volcano. Ik vind het zo'n mooie naam. Vind ik zo leuk betocht, hè? En wat ik zo leuk had, is die leuke kotsemmer. Aha, goeie. Zo. Ja, een man in een polo. Een man in een polo die stekt zijn handen. En die doet het. Zo, de kotsemmer. Daar zit ik voor. Dag, Volcano is worst, kotsemmers en noten. Ga bij de Turk langs. Ja. Wat zeg je? Ik moet even in verbergen. Of mag ik het doen? Die moet ik een gebruiker time-out geven. Zo, time-out. Vroeger zat er een Aldi op de schrand. Ja, dat kan ik vroeger ook bij de Aldi. Weet ik nog wel. Dan ging je de winkel in. Het is een vrij lastig concept om een mof te hebben. Een microfoon onder de arms. En dan tegelijk met een mof moeten maken. Maar het slaagt nu wel. Het slaagt nu wel. Ja, ik zal even checken in een interview hier. Ik weet het niet, ik ben een beetje. Hoi. Wees nog denken wat dit je in één keer al, ja. Ja, leuk man. Hallo. Nou, de blokker hebben we laatst ook nog west, maar die is inmiddels ook al dicht. En dan hebben we laatst een airfryer gekocht, wie ik nog wel in de laatste dagen. Even een blokje kaas eten, ja. Ik wil gewoon bij de slachter even deel, maar we kennen natuurlijk op een deel rennen. Dan rennen we eerst even naar de broodafdeling. Hey, ja, maar nee, als een scooter ik vroeger. Dat is een nieuw model, ik heb het heel oude model. Het is een fjouwertak dit, dat we doen natuurlijk nog 2 takjes. 2 takt. Leuk man. Hoi. Is die een fotografiezaak hier? We zijn met fotografie, Fotodikken en Hulzenga. Fotografiezaak, ik was nu in een fotografiezaak. Interview de oude man. Ja, waar maak ik een interview? Zei ze. Hallo mevrouw, maak je ook vrij, hè? Nee, sorry, ik moet even terug. Sorry. Oh, je moet even terug. Ja, ik kan wel zeggen. Zit een Aldi. Wie je vroeger in Aldi, zit het poeden lees je nog. Ik had zit Aldi hier al 15 jaar meer. De poeden die zwerven hier nog steeds rond. Zo lang bij het zwerfafval dus rond zweven mensen. Huh? Dan ik moet een poeder van Aldi. Ongelooflijk. Mag ik dan ook oppakken en voortgooien? Wat denk je? Zeg het wel? Zeg je een nobele interviewangst? Ja, ik ga inderdaad interviewangst op het moment. Even moed indrinken. Ja, jongen, maar het zou weer oplossen, Marten. Moest je hem erin drukken? Nee, dat is te smarrig. Ja, kom op, jong. Smaak kan weer thuis in de hand weer even wassen in de sleet, toch? Wat is dit voor auto trouwens, jong? Oh, dit is een Toyota Mirai, jong.
Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Nou, liever niet, want ik heb een beetje haast. Die mevrouw het Haas. Ze zegt, dit is een Toyota Mirai, dat had ik ooit eens maar dat is een auto die reed op waterstof. Dat is wel leuk, waterstof. Zo. Een bijzonder auto, die zul je net zo vaak. Want ja, waar is dan op waterstof? Zit ik in je nietje ook wel? Misschien mag die meneer wat vragen, ik weet het. Hey, hoi. Die wil wel zo'n dingen. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Zoek je ook wat te vragen mij, meneer? Zoek je wat? Sorry? Ik begreep het graag niet. Zoek je Oh, zou ik u wat mogen vragen, meneer? Ja, zeker, dat mag zeker. Want dit is volgens mij een Toyota Mirai. Rijdt deze nou op waterstof? Deze rijdt op waterstof, ja, inderdaad. Het is een Toyota Mirai van de eerste generatie. Ja, ja dus Die rijdt het nou heel anders dan een gewone auto? ja, geruisloos, comfortabel en je stoot niks uit. Hè. Dus, en je zuivert de lucht voor andere mensen. Dus ja. Ja. Bijzonder, maar rijdt niet anders. Nee, het comfortabel. Ik moet zeggen, ik was tot voor een jaar geleden echt een pure petrolhead. En ik dacht, ik word het nooit gewoon, maar ik zou niet meer terug willen. Ja. Nee, maar waar tankt u dan? Want zijn er overal tankstations? Nee. In Friesland heb je nog geen tankstations. Er is een tankstation, dat is bij Holthausen in Groningen. En er is ook een tankstation in Pessen. Dat is ook mijn werkgever, Green Planet. Ja, staat er ook in koeienletters op. Ja, ik zag het staan, ja. Maar ik vind het wel een bijzondere auto. Het is, ja, inderdaad. Krijgt u vaak reacties of niet? Ja, er staat hier natuurlijk ook wel bestikkering op. Dus, ja. Maar ja, je ziet ook mooi de range die je hebt. 1 kilometer is ook effectief 1 kilometer op waterstof. Dus het is niet zo temperatuurgevoelig zoals een batterij elektrisch rijden. Dus. En wat is nou de range dan? Hoe lang kun je nou rijden op een tank? Ja, met deze auto, dus, ik moet zeggen, het is natuurlijk eerste generatie toch iets van een 350 kilometer. Ik reed hiervoor, tot voor een paar weken terug, reed ik met een Hyundai Nexo. En daarvan is het bereik toch 650 kilometer. Ja. Dat is al beter. Ik heb deze zomer en dan ook met een vriendin deze winter de test gedaan richting Poznan-Polen op waterstof. En dat is probleemloos gelukt. Ja. Mooi. Maar het aanbod moet dus inderdaad flink worden uitgebreid wat waterstoftankstations betreft. Persoonlijk denk ik dat dat eerder dan meer voor het zware industrie, zwaar transport en dergelijke meer een betere oplossing is dan voor personenauto's. Kostenplaatje ligt ook nog hoog. Je mag toch rekenen tussen van 20 tot een 22 euro per kilogram. Als je daar rekening houdt dat Mirai en Nexo toch 5-6 kilogram kunnen tanken, dat loopt het hard op. Dus ja. Duurzaam betekent natuurlijk niet dat je sowieso goedkoop rijdt. Dus, nee. Hoort wat. Dus ja. Snap ik. Nou, bedankt voor het gesprek, meneer. En veel plezier nog in uw, veel plezier nog in uw Toyota. Ja, dank u wel. Tot ziens. Waar wordt het uitgezonden? Nou, ik heb een YouTube-kanaal. De Frieske Vlogger heet dat. Ah, Frieske Vlogger. Oh, ja. Kent u dat wel? Ik heb al van gehoord. Ja. Oh ja? Ja. Ik ben van Belgische origine, dus misschien lijkt dat wel een beetje op Fries, maar... Ietsje anders. Ja, oké. En wanneer zou dit worden uitgezonden? Ah, nu, het is live. Ah, het is live? Oh, Ja, we zijn heel ver vooruit in Friesland. We doen gewoon alles live nu. nog geknipt en gedaan, dus... Nee, gewoon live. Ja, we doen gewoon alles live. Vooruit, maar niet wat waterstoftankstations betreft, want die zijn er nog niet. Nee, snap ik. Ik zag een aantal maanden terug, was ik op een bijeenkomst en er is sprake van Transferium Marsum. En dat wordt echt de energiehub voor Friesland. In Marsum? Marsum, ja, dat noemt Google maar eens Transferium Marsum. En dat wordt echt de energiehub, elektrisch, waterstof, zwaar transport. Ja, dat wordt echt de energiehub voor Nederland. Dus. Dan moeten we daar maar naartoe. Nou, bedankt in ieder geval, hè. Er staat geen einddatum op. Nee. Maar het zijn toekomstplannen. Dus. Nou, super, hè. Bedankt, hè. Tot ziens, ja. Oh, denk aan de politie. Denk aan de politie, die is ook overal al aanwezig. Die hield hier op een of andere manier. Hey, tot ziens. Hoi. Fijn weekend. We zien, ik heb hier wat oerstekken, denk ik. Hè? Oh nee, moest naar die oorkant weer trouwens. Sorry, want dan naar de bakker. De bakker, maar die is zo druk, joh. Ik dacht even, ik kon het weer van die man aan. Je praat maar terug. Hier wil ik ook graag praten hier today, ja. Verdorie, zus. Komt net vaak voor. Oh, bliksem weer. Hè? Wat, sorry? Oh, je wil een foto hebben? Ja. We zien zo'n drokke dingetje, joh. Ik kijk, de oerstekken hier. Wat ben je weer? Oh ja. Die is wel wat smerig, maar dat komt door de waterstof. Oh jeetje, ja. Oh ja, hè? Ja, misschien. Ja, wil je een foto? Wat gaan we doen? Misschien een foto met Green Planet erop, hè? Dan kan ik dat even... Ja, zo, ja, natuurlijk. Ja. Oh, dit is de voorkant, hier kan het zien.
Wat een auto, jong. Hey. Nou, ja, we mogen erbij staan, ja. Is een van ons aan de voet? Ja. Ja. Liggen net kapot reden hier trouwens. Nou, zo even, ja. Ja. Een Belgische en een Friese vlogger. Ja. Ja. Of met een Belgische vlogger dan? Ja, maar ik woon in Drenthe. Dus, maar ik verhuis binnenkort bij de vriendin in Friesland, dus in Leeuwarden. Ja, dus, We gaan ook echt in Leeuwarden wonen. ja, klopt. Ja. Mooi. Nou, super, hè. Super. Ja, oh, wat meest wassen. Ja, wassen, zegt hij. Hé, hoor, ja, hoe die man het was. Die had een zwarte auto, zo je niks. Hé? Ja. Niet op waterstof, denk ik, diezelfde, hè? Nou, dan geef je even zin. Oh, zo'n ding, hè? Goh, jongen. Hoi, maar die man, waar is Jimmy Euro's uit dingen? Ja, die had deze weekend nog jongen. Die ben ik naar het zien kwam. Die dansjes voor oren meisjes of zo voor Jilt. Dat is weer bijzonder, maar... Nee, de euro's, dat is inmiddels hier. Ik kom heen, want de inflatie had ik. Zien we ook die. Hè. De waterstofbelg, ja, die ben je nou aan te zien in die auto's. Oh, hier hebben we de. Ja, hier had een mondkapje op je trouwens. Corona, denk ik. Nee, dit is de schrans. Je hebt 100% naar de bakker. Ik ga 100% brood stellen, maar je kan vroeger ook wel, ja. Dus dan rennen we weer eens achter Del, hoor, zei we. Dan stekken we even een oor zo. Oh, wat is je er ook net, joh? Denk nog, hè? Denk nog, joh. Dit is zo druk, joh. Iedereen wil je wijzen op een schrans. Zo mooi is dit. Iedereen wil je wijzen. Prachtig. Dan rennen we zo weer even om naar het centrum. Hier weer even Del. Zo, oh, jeetje, jongen. Er is een meisje hier als idioot hier. Die man die scoort helemaal de holle. Dit de boer. Zie je, Warenhuis de boer. Hier heb ik wel een pakketje op voor de vriendin. Bijna 100 kijkers. Dan een Jägermeister atten. Nou, het meestal 100 euro bij de superchats doneren. Dan wil ik het nog eens een keer doen. Maar bij 100 kijkers en dan een Jägermeister atten. Nee, maar er eerst de superchats komen. Wat is een cult movies puzzel. Zie je, dat is een heel mooie puzzel van Back to the Future. Echt cult. Ken die film? Word je met wat jonger? Back to the Future, had je wel zo'n die film? Ja, tuurlijk. Oh ja? Ja. Ja, klassieker hè? Echt een klassieker. Het is zo koud. Brrr. Nou, van wat daar ja. Nou, in beweging blijven. Hè? Zit iemand op het bankje? Zo ongelooflijk is. Pallets vol. Ga je ook een pakje ophalen, mevrouw? Wat doe je? Ik verstap je mij. Wat dan? Ik denk, wat gedoe is het? Nee, ja, leuk. Nee, ik ga nou net, ik ga een pakje bracht bij Top 1 Toys. En ik moest hier een pakketje ophalen, maar nou zat mijn klaszoon. Ik doe het zelf wel even. Dan steek je weg voor niks in de winkel. Ja, dat is een leuke, het is aangetrouwd, hè? Dat is een Christen. Ja, krijg je dat, hè? Dat soort dingen natuurlijk, hè? Ja, dus hij zat al op het hoofd in. Nou, ik zei, dan ga ik weer voort. Dus ik ga net een pakketje ophalen. Nu kom je gewoon binnen, je gaat een jongen en we voortgaan. Ik ga hem bellen. Ik zei, moet ik het nou nog halen? Want hij zou mij wat tas sturen, een code. Het is weer niks. Het is weer correct niks. Het is weer een afspraak van niks. Ik ga het erop. Nee, toch? Ja. Nee, maar ja. Dan ben je toch heel mooi in de rut, hè? Ik ben even leuk voor het West, dus ja, het maakt het mij niks uit, toch? Mooi beskrans. Wat viel van het skrans? Ja, ik vind het geweldig. Ik ben hier hele protte. Ja, hè? Ja, ik vind het mooie stritten. Ja, lekker rustig. En ja, Action, de top 1, ja, de maskramen natuurlijk. Ja, jammer dat de blokken voor het is. Ja, die is, ja. Ja, vind je het schande, ja? Ja, daar ben ik aan protten, ja. Ja, dat vind ik wel zonde. Ja. Ik kan het zeggen, ja, kamerwollers, maar ik kan het zeggen dat ik er nog heel veel kocht, maar... Nou ja, toch wel de doekje. Ja, gewoon lietse dingetjes. Of een strikjes, of een... Ja. Hè, dus nou, ik had toen een keer, maar dat weer uitverkeerd, pak ik een airfryer gekocht. Ja, heel eerlijk. Is dat echt wel weer, hè? Dat werkt het beste, of net als je daarin mijn... Dat is kwans. Dat is de boosdoener. Boosdoener. Dat hooligans je ook wel. Ja. Nou best, we gaan weer verder. Nou, succes. Ja, nou jou ook succes. Hoop ik een aan een pakje op. Ja, ik hoop het. Het is kleerza. Ja, ik ken een beetje raar ongeveer, want ik ga een motorjack gewoon. Ja, dat viel ik. Ja, inderdaad. Ja. Nou, succes. Ja. Doeg. Ja, jongens. Nog een klein, hè? Hoentje. Hey, doeg. Hoi. Oh, jongens. Hé. Eduard, je levert altijd weer topcontent. Ga zo door, zet GKW. Dat zijn een mooie reacties. Er zijn soms ook wat haatreacties, maar ik lees alleen maar de leuke voor. Hoop ik tenminste. Want soms begin ik al te lezen en denk van, oh nee, dat gaat de verkeerde kant uit. Hé, shit. Hier staat sinaasappelsap. Nou, dat vind ik echt een leuke reactie. Iedereen wil je wijzen. Ja, jong.
Is je niet te vergeten te zeggen dat tegen die man dat hij wel terug kan kijken op YouTube. Of weet hij dat wel? Welke man? Die man van die Mirai? Waar is het? Nou, die man is nog voor. Dat had ik geen zin meer. I love sushi. Ik heb sushi krijgen blijkbaar voor €100 kreeg een Makkie Mixbox. Een Makkie Mixbox. Makkie Mixbox. Vind ik wel heel leuk. Makkie Mixbox. Dank je lampje, je bent mij net voor, zei Jannie van Belen. Een beetje lief doen tegen elkaar, inderdaad. Nou, ik lief. Oh, dat is een gezellige jongetje ook wel. Ja, wat zei je? Dit wordt een gezellige jongetje ook wel. Ja, dat is een kwaliteitsvin. Hè? Ik ga graag naar een speciaalzaak. Ja. En de sigaren, dat ben je jongen ook nog? Ja. En ik heb dus lekkere koffie altijd. Espresso, zo wat. Ik ben wel zinnig in wat ik eet en drinken, zo wat. Ben ik heel zinnig in. Is dit nou speciale wien of mag ik het zien? Ja, dit is een Carmenère. En dit komt uit Chili. En het oor is een Chardonnay. En dat is de topspul, hè? Chardonnay, is dat wiet of wat is dat? Ja, toch ja? Nee, de Chardonnay is wiet, hè? Dat is een beetje vette wien is dat. Okay. Nou, ja. Een sigaren, dat ben je, mag ik het zien? Nou, net in het huis, hè? Sigaartjes. En de wien drink ik meestal in het huis. Het is een beetje kelderij om de boete sigaartjes te roken, hè? Ja, maar ik heb wel speciale romte waar ik dan wat zitten ken, hè? Wat smout is. En dan neem ik wel eens een Jägermeister bij of zo. Oh, een Jägermeister, hoe lekker. Ah, joh, ja. Ik heb van alles wat. Ja, en op dit moment ik geniet je. Zoveel jaren binnen hebben we in het vooruitzicht. Dus, nou. Nee, ja, helemaal gelijk. Ja, dus je moet er nog wat van nemen, wat zolang het nog kan, hè? Ja, het wordt een heel noffelijk weekend. Ik wees je een heel noffelijk weekend daar. Dank u wel. Ja. En je hebt succes maar wat je hem doet. Ja, dank u wel. Ja, we zullen wel even verder hoe die door de scrollen zitten. Nou, tegen dank, hè. Nog voor dag. Hoi. Oh, ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Wat zijn je onder? Een YouTube-kanaal, dat heet de Frieske Vlogger. De Frieske Vlaggen? Ja. Oh ja, nou, dat is even zien. Ja, dat kan je wel op zien. Het is live, dus ik moest zien wezen zeggen. Sorry, ik maar even noos op het scherm, want anders gaat de telefoon uit. Ja. Dus de meesten die reageren live. Ja. Oké, nou. Groeten uit Den Haag, zei die. Oh ja, nou, ik zeg Jen, je bent een echte professional, dat is ook wel. Ja, nou, bezig. Mooi dat we het uitstralen kennen. Oké, nou, het allebei. Ja, nou, wat zien. Ja, joh, hè. Hoi. Oh, denk op mijn hoen, heren, ho. Gevaarlijk, hè? Ja, ik ben op tinken, dan stap ik er aan bovenop. Dat mag ik niet gaan, hè. Hoi. Goeie. Is Johannes direct? Wat zie je? Ah, goeie. Oh, geen nee, wat direct nog. Is Johannes direct of niet? Hannes! Oh, please. Oh, wat een stem. Doet dat ding even bij. Maar die Hannes aan, hè? Dat is de PR-man. Ah, goeiedag Evert. Hoe is het met die? Hoe is het met die Evert? Had de loge los? Wat is er nog aan? Nee, de tijd moest even gelijk gezet worden. Was het achter? Nou, dat een klein beetje, maar verder valt het best mee. Ja. Ja hoor, dat is in orde. En heel nog even wat flyers op voor het weekend? Dat hangt er net even vanaf waar ik zin in heb. Nou, waar hast je niet? Nou ja, dat moet je maar even zien. Dat lijkt je nog. Ja, dat weet ik wel, maar dat komt wel goed. Dat is allemaal voor elkaar. Ja, we kunnen eerder praten, weet ik nog wel. Ja, wat weet ik wel. Over de benzine. Ja, de benzine, ja. Ja, dat heb ik altijd verteld, dat is nog vrij prijzig. Dus dat is allemaal voor elkaar. Ja, dat maakt iets weer elektrisch, dus ik had er geen les meer van. Nee, maar het is dik in orde, dat komt allemaal goed. Nee, is niet eerlijk? Het is allemaal niet eerlijk. Het moet, alles wordt duurder, het is als niet meer te doen. Nou, dat was het gesprek. Ja, nee, best nog lekker kwart natuurlijk. Waar is Johannes? Johannes is al fort. Had er al weekend. Oh, je komt eraan. Je moet heel van achter komen. Wat ben je? Ja, dat is Wat ben je? Wat ben je? stagiairs, toch? Dit is Max. Max is een stage bij de Frieske Vlogger. Ja, ik en hem wel. Nou, daar is Johannes. Die kan ik wel een vraag stellen hier. Nou, mag ik jou een vraag stellen, meneer? Ja. Je bent even live hier even op YouTube van de Frieske Vlogger. Dus we vragen even, wie zullen jou eens even vragen, wat reden jou eens om dit weekend even te eten? Oh, dat moet ik even praktiseren, ja. Even wist ik net wat er zin in hier, dus die is ook een beetje op zoek naar een suggestie. Ja, ik moet even zien wat ik leuks heb. Zeilanden. Zeilanden? Zeilanden, dat is een biefstuk, de haasbiefstuk is het zachtste. En dan krijg je zeilanden. Daar zit dus een kogel en haasbiefstuk in. Het is haastelijke zacht als haas, maar het is de helft voordeliger.
En hoe maken ze dat kleren? Wat doe je ermee? Gewoon dicht schroeien en keihard bakken en dan een beetje zout erop en opbieden? Even op drukken. Als het mooi veren, dan is het mooi reed van binnen. En dan gewoon 2-3 minuten bakken. Het vlees met goed veren? Ja, je vlees met veren. Ja, dan moet even als het indrukt bloot, dan is het nog rauw. En als het hut is, dan is het te geer. Maar als het erop drukt, moet het een beetje veren. Dan is het mooi reed van binnen. Bedankt voor de tip. We zullen het muziekje. Zijdelende? Wat zijn ze? Zij. Z-I-J. Zijlende. Zijlende. Nou jongens, dan weten we dit weekend heel maar hier op een scroll zitten, hè? Ja, nee, bedankt, hè? Geef maar even verder. Ja, denk ik omhoog. Lekker warm trouwens hier. Wat heb je de grill hier natuurlijk? Ja, de kippengrill, ja. Wat zei het? Wat zei, is het een nieuwe kippengrill dit? Ja. Er zitten weinig kippen op ons. Ja, die ben ook klaar. Die zit nog daarin, maar die moeten we direct weer in gaan. Ja. Oké, ja, ik denk al. Ja, nee, best. Nou, tegen dank, hè. Dan geven we even verder en we weer verder op de scroll zitten. Dank u wel. Ja, hetzelfde, hè? Even keer dat ik van trouw, dus... Nou, wat jij, hè? Succes, hè? Hoi. Hoi. Oh. Zo, kunnen we eruit komen? Ja. Klinkt lekker. Even bij Velstra op de Oosterstraatdel. Ja, dat is ook een mooie slag hier. Ja, Velstra. Doei, Evert. Dag, lieve mensen. Ja, dag, lieve man. Oh, vlieg je niet voorbij. Hè? Man. Ik wil ook zo'n kippengrill in de keuken. Ja, waar wordt het nog net? Zo'n kippengrill. Zo'n grut niet, hè? Dan hier kippen op. Dat is zo mooi weer. Zo'n grote kippengrill. Ongelooflijk grote kippengrill. Geweldig. Hè? Nou. Wat hebben we hier nog meer? De shubi. De shubai. Of de shubai. Lukt het, Bram? Ja, oké. Hij presteren om je laatste dag. Wat zei je toen? Hij presteren om je laatste dag. Draaien moest mij om, ja? Dan kun je wat zien van de scrols. De fiets om. Wat zei je? De fiets om. Kom een fiets erom? Fietser of een fiets? Nee, een fiets. Een fiets. Sure. Oh, nog een ding wat ik. Oh ja, daar voel een fiets om, ja. Jeetje, het is wat. Pas op het aan, ik kan ook Nederlands praten, zei Boyke. Ja, dat ken ik in principe wel, ja. Is dat nou een motorjas? Ja, dat is een motorjas inderdaad. Ja, want ik ben op een motorrijden. Dus ja, dit is nog een beetje lastig telkens. Dan mag ik die telefoon aanhouden, dan mag ik met een mof aan. Jeetje man. Ha, goeie. Korpscommandotroepen. Ja. Ben je daarvan? Nou, dat is een levenling vanzelf, maar... Ben je vroeger commando? Ja. Oh ja? Ja. Ja, sorry. Ik ben gerechtigd de groene baret te dragen, zeggen ze dan. Ja. Is dat een groene baret, de commando's? Ja. En wat is een commando nou weer oors dan iets oors in het leger? Nou, dat hebben we apart opdrachten. Hè. Dit is de zwaarste opleiding die er is. Wat ga je dan doen, man, om commando te worden? Nou ja, de opleiding, hè. Je wordt een paar maanden waar je dag en nacht, ga je nooit een nacht terugslept, ja. Dan die opleiding, die is nog aan een pittige kant. Ik weet van Koningsbrugge, hij dat wel eens jongen. Ja, dat heb ik wel jongen, jawel. Dat is er een aantreksel van. Slap aantreksel of een goed aantreksel? Nou, wel positief, hè. Maar als je er weer goed, dat is een kistje, dan je goed naast jongen worden. Dat wil je net doen. En ja, dan zeg je van de commando bij Rousdouw, zo, dat is net zo. Ben ik gewoon een jongen, krijgelijk als ik. Nou, maar als het erbij was, maar goed lichaam hebben en goed verstaan. Ben je al lang commando A? Hoe mag het zijn? Of veteraan, hoe noem je dat? Nou, ja, ik ben veteraan en ik had dus tolwier had ik erbij geweest. Dus als je daar maar wat door natuurlijk. Want je kent je hele leven net van. En dan zeg je, het is wel een zware opleiding, maar wat is de taak van een commando? Waarnemen en verkennen. Meer eigenlijk net. Maar in wat voor omstandigheden? Nou, je moet achter de vijandelijke linies en dat soort dingen. Dat is je opdracht. Houdt ook goed dingen dan? Jawel, ja. Ik ken net vol Oostzeeën, kijk hier. We hebben heel West. We hebben Westen, dat mag ik net zeggen. Maar goed, maar verder, ja, ik had een prachtig leven gewoon. En het is een geweldig jongen en kameraadschap en dat leert erg. Voor het leven? Dat verleest nooit weer. Dat neem je een keer mee. Ja. Maar wat, je bent ook vrij iemand? Ja, een livestream. Je maakt een YouTube-kanaal. Okay. En we interviewen mensen op stritten. Ja, klinkt nou in één keer heel... stel het wel voor dat je commando's aan. Maar hij dan altijd zo'n badge op? Ja, die krijgen we dan. Hè. Het is, en ik zit ook bij de nulde lijn zorg. Ik ben ondertussen 81 jaar. En eigenlijk maar 80, dan mag dat eigenlijk niet meer. Maar daar ben ik geen vrijwilligers. Wat is de taak van nulde lijn zorg?
Als je de jongens weer omkomen uit oorlogsgebieden op kazerne, en dan je denkt dat elke keer een familie had, maar dat is niet zo. Dan komen de jongens die komen soms weer om bij de moederziel Lenne. Nou, dan ben wij als groep vrijwilligers, zeg maar, ik omdat ze er echt bij zitten naast natuurlijk. Ja, je weet wat het is natuurlijk. Een beetje dacht ik, nou ja, het is in weten samen huilen, samen lachen, dan komt het op wel. En werd het te moeilijk, nou dan maak je er goed aan, ja. Als je dan de PTSS jongens bent dan gaat het te vier, dan maar de professionele mensen genoeg keer, hè. Maar ja, dat snap ik wel, ja. Joten daar gebeurt er gewoon meer als in mijn tijd, zeg maar zeggen. Want ik ben van 63, dus dan weet je het wel. Nou. 63? Ja, nou, dus ik ben in april 63 ben ik opgekomen. Oh zo, jij in 63? Ja, ja. Oh ja, daarom kijk ik nog 81 werden. Ja, nee, ik snap het. Ja, nee, dat is een mooie koflien, dat kan je je voorstellen. Ja, nee, maar heel bijzonder, ja. Nee, maar... Ja, nou, mooi om jou samen te treffen. Ja, nou ja, dat vind ik... Bedankt voor je verhaal. Nou, heel bijzonder, ja. Ja. Nou, dank we weer even verder. We zullen verder op Skrans. Ja, jou ook, hè? Ja, dank hè. Ontjen. Motorjas, lekker warm met dit weer. Ja, dat is zeker. Zeker. Wat rijden. Ja, dat is zeker maar vind ik zo zeggen. Want dan skelden mensen eruit. Krijg ik er haatberichten. Nou, wat vind je er door, joh? Zo, hè, we hebben verder op Skrans. Misschien zo'n mooie opstapping hier in één keer. Met de Audi e-tron. Bram krijgt de groetjes van Wissen. Wat zei je nou? Bram krijgt... Jezus, ik kom net eens in de winnen. Ik ga het een beetje kort. Maar Bram krijgt de groeten van Wissen. Wissen? Ja. Bram krijgt de groeten van Wissen. Wissen? Zonder naam, joh. Wissen. Hier een mooie Range Rover. Hier misschien. Ja, wat een bak net, ja. Ongelooflijk. Oh. Sport TD V8. Ongelooflijk. Oké. Hè? Nou, we zijn verder door de skrontje. Prachtig hier net. Als je nog een reactie hebt, let vooral een reactie achter. Dan reageren we meestal wel op wat een beetje een normale reactie is tenminste. Want sommige mensen let ik wat vreemde reacties achter. Daar reageer ik dan natuurlijk weer net op. Huh? Dat kan je natuurlijk wel neigen. Huh? Dus we gaan even verder. Shit, wat was weer een beetje hoor? Refresh net dan. Huh? Wat is dit nou weer dan? Even hebben die reactie nou dan? Hé? Oh ja, live chat. Live chat. Die live chat, ik zou niks over live chat, joh. Ken dat nou? Ken dat nou, joh? Oh, zo kan je staan, ook zo. Ik zie de live chat net mee, hoe ken dat nou dan? Ik zal even doen, zo, ook zo. Dat was hij weer. Ja, sure. Ik ken Wissen, zei Laura V. Hoe vaak doen we dit per week, zei Jennifer? Hoe vaak doen we dit per week? Nou, nog één keer in de week doen we dit eigenlijk. Wie zal even verder zien? Ik rij GSXR, dus ik rij ook altijd hard hoor. Ik weet niet wat GSXR is, ja, maar ik rijd een SILENCE. Nee, het is wel afvallen, ja. Fatbikes, hoi! Oh? Wat? Oh, ze vliegen haast van een fatbike. Oh, jongen. Ongelooflijk. Hè? Ze komen achter ons aan. We waren achtervolgd aan. Toen een fatbike, dames. Jeetje, maar we rennen, jongen. Draven aan, jong. Als die zelfs blokt. Dit is bij zijn, dit is de Rus. Ja, even naar de kroeg, denk, zei hij. Doe de groeten aan Max. We zitten een beetje in de groetentijd hier. Dit is Samuel Andersson. Die zei, doe de groeten aan Max. Nou, Max, dan krijg je de groeten van Samuel Andersson. Oh my god. Daar groten we om mee aan. Hey, zegt Piero NL. Hey, Predator 79. Even naar de kroeg, denk. We kunnen gratis krijgen. Wat zei je nou? S-LWD 058. Ga maar bij de New York Pizza naar binnen en vraag dan naar Gijs, dan kan hij een gratis pizza regelen. Ik ga wel in die pizza. Nou, dan was toen er even heen en ik had geen zin op pizza. Is goed, zit eens aan. Ja, is goed. Oh, je bent al de meeste om 4 zo'n honger had. Zo, je had iets van gratis pizza, jongen, hier in zo hut je aan de straat en hier in de meeste al om 4 hier. Oh, goedje. Nou, dan rennen we even richting de Rus.
Dat is de vorige keer nog wat had ik al bij de Rus of zo. En toen ging het al mis, want toen voelde de stream uit of zo. Ja, toen hang alles vast. Wie zo naar de Rus staat er aan de stream vast. Ik weet niet, misschien toch een soort van buitenlandse inmenging, hè? De Rus. Ja. Je weet het niet, hè? Wie is het op een gegeven moment meer, hè? Waar de vijand zit. Haha, een orenwissen. Hallo, wissen. Mis ik nou allemaal chat? Zei Jannie van Beelen? Ja, ik weet het. Ik miste niet straks even stil met chat. Het kan best wezen. Dan mag ze me even refreshen of zo. Nee, opstarten. Want ik ga de chat nou weer goed voor me. Lampjes uit... Haha, de lampje lakert. Max krijgt ook de groene van Anne. Oh, wat is er gebeurd hier? Een moeds. Ja, dat is een moeds kwijt, toch? Ja. Echt net. Ik hang hier even. Wij staan midden op het spoor. We staan op het spoor, hier. Ik hang gewoon. Zo, weer in even hier. Zie je, wat is dat? Een dikke V8. Een dikke V8 hier. Wisken, zei hij. Ja, dat was stinken, hè? Ja, zo, ja. We binnen even zien, hebben we daar weer, hebben we zo wel even, ja, hebben we zo, dan hebben we zo. We binnen. We binnen in Ljout, maar ik kan even een soort van recap doen of zo. Welkom bij deze livestream. Zijn we weer wel in Del, ja. We hebben het stationsding Del. Welkom bij deze livestream, mensen. Leuk dat je me nog even sjoggen. We rennen hier Ljout, het is live, dus we rennen hier gewoon live door Ljout. We praten af en toe maar met mensen op stritten. Je kent de superchats hoe u delen als je het heel leuk vindt. En je wil graag dat het heel vaak gebeurt. Ja, dan mag je even een superchatje misschien u delen. Hè? En als er nog in de superchats komt, maar dat mag ooit nog een keer bedenken. Dan geef ik ergens in dat je hem uw zinnen willen. Want ja, dit is de 5e keer en we zijn nooit alleen maar in Ljout West, denk ik. Maar ja, we zullen het beste keer een opplak te kennen. Ik zie dingen Drachten, Snits, Haas, Blauwhuis, Damwoord, Dokkum, noem maar op. Maar ja, hè? Dus ja, ik ben een soort Jimmy Euro en ik vrees alleen maar de euro's. Jimmy Euro vrees op straat, ik vrees hier in de chat. Dit wat. Ik kan er nooit zo verbonden voor me field met Jimmy Euro. Ik ga juist de Jimmy Euro nog zien, dus hier is hij gewoon in Ljout hier. Mijn zoon hij op ziek natuurlijk, maar ja, het les erom zijn man te vinden, want hij rent continu. Wat het les is dan, hoe moet ik dat oppakken? Die continu aan het rennen is. Dan mag je zelf continu rennen of mag je dan gewoon stilstaan en dan mag je dat hij bij Odel rent. Hier zei kom naar Rotterdam. Wat is een superchat, zei hij. Ja, dan kun je een chat achterlaten en daar ligt dan een geldbedrag in achter. Zeg ik dat zo goed? Denk ik nog. Doe valse TikTok nog, Max? Ja. Sure. Wat je? Meest zei ik ben je een keer tegengekomen, toen heb ik je mijn truckspotfoto's laten zien. Ja, klopt, denk ik. Ja. Ik denk, ik ben geen truckspotter, ik aan mijn Drachten. Die staan daar boven op het dik, daar, op die bregen, daar boven de Aanson is dat, denk ik? Ja. Ja. Ja, daar staan toen alweer te tuteren of de... Ik weet net, foto's te maken van trucks. Trucks. En te haten op elektrische trucks. Nou ja, dat was het. Dit is, wat is het dan, Maxine? De laatste chat. Was het een douche? Zien Jennifer. Beste dag, ik mag hier volop zien je nou. Oké, Jennifer. Doei. Fijn weekend. Ja, dat is heel aardig van Jennifer. Fijn weekend, noffelijk weekend. Dus even naar de heideta. Om de heidehoeken, waar we dan? Heerlijk daar op de heide bij het west. Dan ben we les naar west, hè, bij de heide west. Je wist maar meest op de N21. Hey, wat is dit? Dat is Karel. Hey, Karel, jongen. Karel had ik geen zin in, denk ik. Oké. Hoi. Dat is weer een beste Karel. middelvinger. Karel, daar heb ik geen zin in, denk ik. Oh, die Karel toch. Zie je ook weer, hoor, hè? Oh, denk ik nog helemaal, oh, Sjen, dat is ook gevaarlijk in de kruis met hem, Sjen. We kijken ook heel duizend in, Sjen, hoe vaak dat het goed gaat. Want waarschijnlijk gaat het vaker goed dan verkeerd. Zit er komt er een jongen, Sjen? Ja, gaat het goed? Ja, er komt nog een jongen tegen op. Oh! Ai!
Schutdek. Ja. Regel Nou. gesproken. Oh, ja, lieve gassen. Jongens. Ja, dat gaat je altijd maar krek goed, hè? Zit ik op mijn fiets nog helemaal verleiden, want die kon ik wel bij een vinger gewoon zetten. Ik heb een compliment noemen om je spon. Doe ik eens compliment om die skon? Omdat die fieters... Yeezys. Ja, omdat die fieters nog... hier midden. Nee, echt net. Kreeg ik compliment om die skon, net. Wat vind je van mijn skon, jongens? Patman, die Karels uit... Piet Batterij is ontvoerd in de KFC. Piet Batterij? Waar is Piet Batterij? Henkie Kwaak, Piet Batterij. Waar hou je daar alweer? Oh, laatst zien we nog een Frommerske filmen, dat wie eerder week nog wel. Sana Depp. Die weer heel groot succes op TikTok. Iedereen die TikTok had, die mathaas was jongen, want die filmpjes worden jongen al toe een keer bezongen. Dat wie eerder. Mr. Carpaccio zei... Mr. Carpaccio. zijn het praktische stappers. Ja, Mr. Carpaccio. Is dat een soort restaurantketen of zo? Mr. Carpaccio. Hey, Mr. Carpaccio. Serieus, de vrouw die staan hier de wacht hier dat ze ophellen willen. Misschien een taxi. Zo, dit tassen hier. Vregen. Hoi. Hoe maak je me vregen? Jawel. Je maakt je een video hier in Ljouwtje. Ja. En je zult ben je op reis. Waar ga je heen? Oma. Oma, en woont je hier in Ljouwt dan of maak je daar nog ergens heen? Ja, woont hier in Leeuwarden. Waar kom je vandaan dan? Struisterveen. Oh, dat is een hele reis. Ja. Nee, maar ik dacht dat je een grote tas bij je hebt. Ja, ik heb een hele grote tas. Heel veel kleding. Of blijf je heel lang bij oma? Weekendje. Oké. Dan denk ik, we gaan bij de backpack of zo. Nee, ja. Dan kom je ook uit Struisterveen. Onze kamerman komt ook uit Struisterveen. Ken je hem wel? Ja. Je kent Bram wel, ja? Nee, maar ik ken camera's wel. Oh, camera's. Ja, ik denk Bram misschien wel. Bram? Nee. Nee, ja, ik kom ook uit Struisterveen. Nou ja, Struisterveen. Zo is het maar. Ja. Zo is er maar één, hè? Ja, zo is het maar. Ja. Ja, ik denk, doe de slogan er even in. Nee. Weet ik niet. Wat vind je van Struisterveen? Ik vind het heel mooi. Dat is een mooi dorpje, hè? Ja, heel mooi dorpje. Wat is het mooiste van Struisterveen? Ik vind de natuur altijd zo mooi. Heel veel bomen, heel veel gras. Ja. Oh, mooi. Nou, heel veel plezier in ieder geval. Hé, dankjewel hè. En fijn weekend. Hoi. Struisterveen, zo is er maar één. Ja, weet ik niet, jong. Ik zeg het, ja. Ik zeg het, je had hem omdraaien. De telefoon zit voor. En de camera achter. Of zoekers. Ja. Ah, goeie, mag ik je wat vragen? Jawel, ja. Even bij Loetje een biefstukje atten. Mooie batties heb je aan, Eduard. Dankjewel, Weesken. Mooie batties. Heb je ook een keer druk op een knop of zo? Dat weet ik wel, hè. Ik weet het net. heel draaien. Heb je ook nog één, Eduard? Dat waren ook grappige filmpjes. Neem je één, die hak inmiddels van de hoorn in. Ja, inderdaad, dat klopt. Hoi. Zie ik met mijn vrouw in praten hier. Goeiedag mevrouw, maak je wat vregen? Ja. Wie maakt je een filmpje? I speak alleen Nederlands. Alleen Nederlands? Ja. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Moskou. Uit Moskou? Ja. Nu net? Nee. Meer dan 13 jaar geleden. En nu woont u in Leeuwarden? Nee, in Stiens. Oké. Nou, wat is het verschil? Jullie van welk programma? Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oké. En wat jullie willen weten? Nou, ik ben heel benieuwd. Wat is nou het verschil tussen Moskou en tussen Leeuwarden? Tussen Moskou is 22 miljoen bewoners. Ja. En dat is groot als Nederland. Als heel Nederland. En waarom bent u naar Nederland toegekomen? Dat is door gevaarlijke gebeurtenissen in mijn leven. Ik gekomen met 3 mijn kinderen. Met 3 zonen. Ja. Mist u Moskou ook wel? Ja, een beetje mist wel. Grote stad, mooie stad ook. Ja, zeker. Ik ben 1 keer geweest. Vond ik hartstikke mooi, ja. Ja, maar ook gevaarlijk. Ja, dat snap ik wel. Ja, dat zal wel, ja. Nou, prima. Bedankt voor het gesprek. Ik wens u een heel fijn weekend. Tot ziens. Hoi.
Ja, ik kan Nijvesk inderdaad, ja, meesken. Voor de meesten die dat... Ja, ik ben bezig met Nijvesk. Ik ben op audiëntie geweest bij Emiel van de Hoenekop om voor de boekerij, et cetera, al. Ja. Dus er komt een nieuwe zangcarrière aan. Nijvesk wordt binnen kwart gelanceerd, dus houd vooral in de gaten. Het is ook gewoon skaten trouwens hier. Een skaten. Maar mijn vriend is een skater. He was a skaterboy. Ook nog een daar in de machine. Weer een trucje doen, denk ik. Dat moest erbij wijzen. Oh. Nee. Goeiedag, meneer. Ja, dat is hoi. Tjee, wat een trucs net. Dit is mal. Hartstikke veel. Dit gaat niet. Oeh. Oh. Oh. Nou ja, ik doe het net nee. Skills. Ik doe het net nee, doe je? Nee, kijk net. Zit nog een bij de rust daarin? Hè? Ik heb even zien waar we wegzetten, kent hier. Ben ik meestal niet vregen dat we een biertje kunnen drinken? Doen we meestal niet vrij om een biertje drinken? Misschien. Hè? Het is gewoon in de laatste dag. Het wordt in de laatste dag, hè? Dus we moeten eigenlijk nog even iets biertje drinken, hè? En daar had ik in voor betalen ook. Of er moet nog in voor betalen, maar daar had in ieder geval in voor betalen. Ja. Maar de TikTok is het. Dan moet TikTok, dan moet net in beeld die TikTok. Dan moet een soort van, met een zwarte glazen hebben. Dat is net te schenken van het drinken. In China houden ze net van dat je bier drinkt, denk ik. Dat mij dat net. In China has het leven net, joh. Born in Leeuwarden in plaats van born in de USA. Ja, kijk, jongen. Ja. Born in Leeuwarden. Wie net, een beetje een aparte zanglijn of zo. Born in de Leeuwarden. Born in 048, misschien is dat beter. USA 048. Of iets raar net noemen te noemen om te zeggen dat ik daar geboren ben, maar goed. Ik ben in de telefoon geboren. Zie een mooie auto. Oh, een Nissan. Oh ja, een soort van zombieholen erop. Nissan. Nissan. Wat hast du? Ik had nog een stukje chocolade. Wat een stukje? Ik wil een stukje chocolade, natuurlijk. Ik wil een stukje chocolade gaan. Oh. Ik kom snel pas mee. Ja. Door is een hele stream waarin ik het... Een stukje? Daar heeft Alberto Stegeman nog eens gegeten. Bij het Oranje Hotel, dat was. Net maar gewoon moe praten. Sorry. Hey, vertrouwd schoon. Hey, vertrouwd schoon. Hoi. Hey, Fertile. Wat? Jij dikke harstel, jongen. Fertile. Ja, vertrouwd schoon, hè? Die draait daar. Nump. Had zin in een gevulde koek, zei Marcel GDR. Zo. Het is een beetje vreemd. Nee, die had zin om een weekend, jongen. Die zit op het te pompen in de auto. Ja, maar dit is mijn biertje, had ik weer rust. En een afsluitend biertje voor Bram. Ja. Dat sowieso. Ja, ja. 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 Lekker. Wat pure chocolade, denk ik? Nee, dat is voor mij gewoon melkchocolade, maar wat nutten erin. Nutten. Ja. Ja, het is wel gewoon Bram aan een biertje, ja. Mooi om weer even mijn stadje te zien. Geweldig. Groet nu Heldoorn. Laurens Steert. Zo. Dit is de oudmeisken. Leeuwarden. Leeuwarden, mijn stadje. Ja, ik ben net een echte Leeuwarden natuurlijk. Hè. Dat klinkt een beetje nep vanuit mijn molen misschien. Maar echt een woordman, hè? Een woordman. Maar die man nog gewoon, het roept je wat nu weer. Wat roept het je nu? Wat roept het je nu? Het zit er net echt in je mutje bij de rust. Nou, misschien bij de rust daarin, maar het zit je wat dicht uit hier, hè? Als het me vredigt, maar het terras is net hier. Oh, wat is koud. Oh, dat zit je wel meestal. We kennen maar weer een stien, denk ik zo. Hè? Kantoor bijna in beeld. Ja, joh, groeten uit Maastricht. Nou, dan groeten we om. Zo, hè? Oh, jeetje, man. Dit is net echt een fijn plak om te stingen, had ik het idee. Al het valt je rond, man. Dit ken je net, jongen. En dan zijn we weer moeten naar. Een beetje. Hoi. Nou.
Misschien moet je toch in een boetensteen binnen zitten met de camera's. Ik was zoiets, hè? Slaat een heleboel. Ja, maar ik kan misschien op een wifi hebben. Kun je streamen op de wifi van hier. Dat zou mooi wezen. Ja, inderdaad, ja. Wat roept het je nu over? Wat roept het je nu over? Nou, hè. We kunnen ons eigenlijk bij kantoor wel even in, Bram. Hier is de bier helpt toch niet? Bij de Albert Heijn. Ik had koud zetten. Ik had ook wel wat koud eigenlijk. Ja, maar dat bier stiet dik koud. Wat zei je? Dat het bier koud stiet. Het bier stiet koud. Dat gaan koud zetten. Ja, ja. Dat hoop ik al. Hadden we daar nou een biertje van? Waar? Ja, bij Agoeie natuurlijk. Bij Agoeie? Wat is dat Agoeie? Oh, wat is Agoeie? Nou, het zit daar. Kerst dat ik even filmpje? Nou, dat kerst net cent, denk ik. Maar, wat is het? Wat doet het daar? Ja, wat is het? Wat voor slogan stiet er op het door? Ja, dat weet ik, hè. Doe er al daar naar binnen. Ja, nou, dat is uw stageplak. De nieuwe namen van het bedrijf. Ja, is het een leuk bedrijf of niet? Jawel, tuurlijk, zeker. Ja, een leuke mensen dan, hè? Nee, dat net. Vooral die ene Eduard Rekker, dat is echt zo'n smarige sec. Ja, een asshole, dat is echt een asshole. Die had al eens, ja, ja. Nou jongens. We moeten even zien, de telefoon valt weer uit. In een microfoon praten. De fiets is gesneuveld. Groeten vanaf ongeveer 300 meter afstand, zei het lampje. Oh, maar dat is net 4. Dat is net 4. Hoi mevrouw. Wat zei het? Ja, die man daar binnen, die zit op bewondering. Zei er iemand thuisbezorgd? Tijd voor thuisbezorgd. Wat dan? Wat deel hij dan? Vindt iemand het leuk of net? Je vindt het net leuk? Oh, je vindt het wel leuk? Ja. Ik kan me het vragen hier, maar... Oh, ja, die maakt wel eens een keer van mij interviews van mij. Maar toen je bent... Ja, ik weet het. Ja, kom je binnen. Ik zei, kom maar binnen. Zei hij, maar ja, ik weet niet dat die hoort. Dat is een Sjen misschien, maar... Oh, dat is Sjen. Oh, ja, de door is hier. De door is hier meer. Ik kan wel even Sjen bij die meneer, maar... Oh, zit die horen kroegbaas ik nog? Ja, jongen, je bent, hè? Je bent. Wat zei ze? De Friese vlogger. Nee, ik kom in de wedstrijd. Ik kom uit Veenwouden, mag ik wennen. Veenwouden, nou ja, het is hier in de buurt, hè. Dus al je 3 woorden. Ja, een beetje maar, ja. Maar kan je ook concerten sprutsen, toch? Jawel. Ja. Wie een jongen architect of zo? Ja, dat weet ik wel, ja, klopt. Ja, ja. Okay. Nou, hoe smaakt het doos? Betieren. Ja, ik heb ik wel in hart denk ik ook niet. Jawel, ja. Dat maar al je van mij. Ik ben een vrijdenkend mens. Nou, dat is mooi. Dat is mooi, dat is heel mooi. Hier hebben we nog een kroegbaas. Hoor, een kroegbaas hier is mijn jongen, meneer. Best genoeg. Een kroegbaas die in een kroeg zit. Je gaat zelf naar de kroeg hier, maar waar? Jawel. Maar dan zit het toch hier? Ja. Ja, mooi van, man. Ik hoef niet in het Fries, hoor. Nee, hoeft niet. Vrij. Werkveldoriëntatie. Dit is natuurlijk even... Dit is puur zakelijk. Of is het een beetje concurrentieonderzoek? Nee, wij hebben geen concurrenten. Nou, bij ze nog. Wie neem ik maar even niet in. Ik heb er ook in proberen. Want ik een beetje onderzoek doen naar de lokale horecagelegenheden. De stream op TikTok, die gaat af. Oh, och jongens, oh jee. Nou, wie leden net TikTok. Wie kent er net door TikTok een bepaald leden dat we een bier krijgen? Ja, nee, wat zullen we nog beleven hier? Dan zullen de Chinezen, ze hebben wel invloed naar de Chinezen op ons leven. Ongelooflijk, de Chinezen zullen bepalen dat we een bier krijgen net. Nou, dan zeg ik, hoi Chinezen. Doei. Wil je een tray bier gaan, ja? Nou, maar we zeggen dat de TikTok het veel is in wat op TikTok, jongens, als je voortvallen bij TikTok, jongens, dan komt het omdat we een ban krijgen. Een ban. B-A-N natuurlijk, hè? Omdat we bier drinken op de stream. Dat mij net van TikTok. Dat was net. Ik ga groentesap maken, juist, dat zei Niels Kersenmaker. Nou, dat is mooi. Lekker. Wie het lekker groentesap? Nou, we krijgen hem niet een hakje. We krijgen een beker. Toch? Voor Bram, hè? We proosten op Bram. Bram zijn laatste dag. Ja. Als stagiair. Zo?
Ja. Het bier mag net in beeld komen. Wat zei je toen? Het beeld, wat? Het beeld maar net in het bier komen. Wat is stil? Het beeld maar in het bier komen, jongens. Wat gaat heel mis. Wat maken we dan als we de TikTok-stream horen willen, maar we net in beeld bier drinken? Correct. Weet je, maar als je een bier kan, dan kom je mof van, hè? Waarom? Nou, dan is het net in beeld, toch? Maar is er wat drinken op beeld, neem ik gewoon. Dan denkt iedereen, waarom drinkst het een mof? Ja, nou ja, net. Zo lachen. Jongens, we gaan verzekeren om een mof te drinken. Bier maar wil je in beeld, maar je mag net drinken? Wat is die idee eigenlijk? Nou. We zullen ook op die man erom. Dan moeten we er om denken. Dan mogen we gelijk verstapje aan. Als je zet, zal het boeten beeld delen. Dat scheelt. Zullen we even sharen? Zullen we het zo? We zijn wat, je? We hebben gewoon wie de mof dan, denk ik. Kan niet. Ben je een droege glazen nog niet? Wat zei je? Ben ik glazen droeg? Zijn ze droog? Als je Bram let even zien. Dit is mooi. Wat je... Ja, ik denk dat jou als barman was een rare vraag. Ja, ben je een glazen of droeg? Had je droege glazen? Moet in de mond. Proost op het leven. Het bier mag niet in de kamer. Wat is dit, joh? Ik drink hem lekker uit de mof. Een bier uit het mofje. Het vuistje. Het vuistje. Ik wil lekker een bier uit de mof. Dat denk ik, het ziet er wel lekker uit. Ik wil lekker een bier uit de mof. Uit Mimo of uit die mof? Dit is de mof. Ja, uit de mof. Alex Zwierstra vreegt welke kroeg is dit? Wat is de Rus? Oh. Nou, vertel. Dit is de Rus. We zijn in de Rus. Meestal een heel mooi kroeg hier. Zo, en we drinken bier uit mof. We zijn bang voor de Chinezen. Daarom drinken we bier uit mof. Je drinkt gewoon appelsap met zeepsap, dat denk ik. Nou, Bram, gefeliciteerd hè, met die laatste stage daar. Hè. Ja, bedankt, Eduard. Proost. Net op een proost hè, met een mof. Lekker. Ja, lekker. Oeh, lekker. Oeh. Heerlijk. Hè? Nou, we zien lekker een eetje van een mofbierke. Ik vind het bier is een beetje moffig. Ben je op TikTok nou dan? Kun je het zien? Ja, maar mijn telefoon is wel gaan leeg. Ja, maar dan kun je nooit zien als TikTok zit, toch? Hier doet het nog. Ja, die doet het nog. Oh, nou schön, dat werkt het. Van nou, gefeliciteerd gewoon Bram. Is weer wat anders als afscheidsborrel. Ja, maar Bram bloot gewoon. Ja. Hij is zijn eerste dag stagiair, maar van volgende week had er een contract. Ja, zeg je dat? Hè. Een Duits biertje uit de mof. Ja, dat is, ja, je moet je merk nou, hè? Ja, sorry. Sorry, Erik. Hey, Harmen Richard Stremler. Tegen dank, jong. Hey. Proost. Tegen dank. Wie proost even op, jongens, wie proost even op Harmen Richard Stremler. Want Harmen Richard Stremler, die had kijk de superchat hier over €24. Wat? Ja, dus wie proost even op Harmen Richard Stremler. Wie? Hoe? Wat? Harmen is knettergek. Harmen Richard Stremler, die had kijk een mooie superchat doen. Die had proost. €24. Bedankt, Harmen. Ja. Harmen is daar, hè? Ja, liefde. Love. Wat is toen? Wat is toen? Wat is dat? Oh, is dat love? Oh, sa. Wat een love. Nou, proost maar weer, hè? Op de mof. De mof. Als er wat bier dronken in de mof. Nee, dit is een first time. Ja, first time weer, ja. Ik leer echt een prutten hier bij de Friese vlag. Ja, een shoey. Ik denk eigenlijk zijn het de shoey van Ricciardo, die inderdaad bij de Formule 1, die hier gewoon stiekem denk ik gewoon een glaasje in zijn skoor. Ja. Want die dronk het al. Ja, we kunnen de mof natuurlijk echt volgooien met bier en dan uit die mof drinken. Ja, maar dan kun je beter zat drinken, denk ik. Ja, de vingers. Dan klinkt het een soort van een soort man. Roelie vrezen. Toch vandaag? Nee, dat doe je geen koer toch, want ik moet jongen gaan sporten. Tennisje. Ja, tennisje, ja jongens. Ik ga me opjoen voor tennisje. Wel even het bier in de mof gieten. Ja, dat is ik ook een ding. Maar dat, ja, ik weet niet of dat werkt. Maar ik weet niet hoe lekker dat is. Want Tom had deze mof ook al een keer onderaan, hè? Ja, er zitten misschien wel wat bacteriën in dan. Ja, ik had er nooit echt worst of zo, nee. Waar zitten jullie, zei K&J? We zitten in de Rus, op het Zuiderplein.
Dan kun je de volgende keer wel een borrel houden. Dan kun je wel opraden met je. En zeg je gewoon van nou, om salet ben we in de rust met z'n allen. Dan komen we eindigen de livestream, want iedereen daar al vast zit. Ja. Dan kunnen we met z'n allen daar opraden. Vind ik best wel een goed idee eigenlijk. Of een orenkroeg om in pad. We kijken in de kroeg van Erik zitten. Hier zit Erik Hennis van de Toeter. Hè? Dat heb ik nog in. Hè? De Toeter? Ja, de Toeter. Echt een heel leuk kroeg. Zit op de Walrus. Naast de Walrus. Ja, de Walrus. Nou, wat vind je van mofbier? Officieel mofbier. Ik denk dat ik gewoon zelf een bier gebrouwen. En dat was een mof drinken. Ja. Dat serveert in mof, in mofglas. De schoenback, toch? De schoenback heet dan, dat serveert in mof. Of mij een mof, ken ik. Ja. De babbel. Ja. Als het bier in beeld komt, mag je niet meer eten. Coderatje, bij Coderatje. Zo is toch wel een leuk idee? Ja, dat is een heel leuk kroeg. Ja. In een café zit in Oeris kantoor, dus het moet er beer. Een leuk plekje, dat zo. Zuid-Roelie. Nou, super, Harmen-Richard Stremler. Bedankt. Ik heb even naar de skammelen. Ja, dat zei je in de vorige ook al, de skammelen. Ik heb nog wel een leeg glas wol Charlotte. En dan doe ik even zo. Hè. Zo gewoon. Zo. Ja. Lekker dronken met de mof. Ik heb gewoon heel het er ook in staan. Ja. Lekker drinken met de mof. Volle biertjes is gewoon. Ja, ik heb geen biertjes gewoon. Volle biertjes is gewoon. Ik denk een stuk 10 moffen. Ja, 10 moffen vol. 10 moffen, ja. Dat komt dus die mof, jongen. Dat is van Tom. Ja, weet je, Tom, hè, de stadsnomaar, die heeft een keer mijn wanten aangehad. Ja. En ik heb ze dan ook niet meer gewassen. Dus, ik drink er nu bier uit, dus ik weet ook niet hoe... ja. DNA van Tom. Ik drink het toch ook uit? Ja, doe drinkt er ook uit, Ik ben man. hartstikke ziek aan ze. Nee, dat best wel best. Daar best er immuun voor. Ik doe best chronisch ziek. Roept het bier nou ook een oud zweet? Nou, de moffen beginnen lekker naar bier te roken, dat is volle beter. Ja. Dat is de orenkant eruit, hè? Dus ja. Stof uit de mof. Hé, jongens. Stof uit de mof. Ja. Stof uit de mof. Hé. Nou, wat mooi uitzet, ja, dat hadden de meesten nog net, hè? Op het Zuiderplein. Terwijl ze zitten nog een uurtje wie een biertje drinkt. Terwijl eigenlijk wel een beetje draaien, en mensen nog een beetje wat het Zuiderplein hier te bieden had. Die man die gewoon een fietspaard is, is het door? Nee, die. Heel aparte manoeuvre dit. Wat gebeurt hier? Ze had er net weer bij rijlezen, daar loopt niks van. Ze is op TikTok. Ik zie hier eens een comment van de Friese vlogger. Oh, bist u dat? Marcel komt eraan. Marcel komt eraan, maar dat is... Oh, dat is Bart. Marcel komt eraan. Oh, Marcel, die komt hierheen, denk ik. Dus Marcel van Kam, die komt eraan. Je kan ook wel een stream natuurlijk, ik zou zeggen levend horen, maar gewoon, die zit natuurlijk op mijn simkaart, dus dat kan natuurlijk. Door zoek ze van, nou dan neem ik hier naar de oerkant daar. En dan nemen we weer door, bedoelst. Oh. Ja, bijvoorbeeld, ja, maar ja, ja. Ja, we broeken die data. Je zit met data hier op de brand, ja. Ja. Waar zitten we hier? We zitten nog steeds op de rust. We zitten steeds weer 1 bier in de mof, 10 in de lucht. Ja, joh. Komt telefoon er ook weer bij. Oh, telefoon, ja, ik had telefoon, je hoort net mee uit. Telefoon, nee, iedereen hoort net, denk ik. Nee. Telefoon ga ik net, jongen. Nee. We zitten hier op het café de Rus. Ja, we zitten in de rust, hè. Ja. Even de mof jaren uit beeld, man. De mof in beeld, jongen. Haal je die mof in beeld, jongen. Ze maken geen moffen zijn in beeld, jongen. Ja, dat is zo waar. De moffen die net in beeld mochten. Bier wil maar geen moffen. Dan worden de Duitsers leuk. Ja. Ja. Jeetje. Oh, wat erg. Marcel komt eraan. Nou, dan wordt Marcel maar komen dan. Dan kom je naar Marcel daar. Nou, we gaan verder. Je weer naar Marcel dan? Marcel ken ik. Die komt ook uit de Westerheen. Nee, dat is Wisse. Ja, klopt inderdaad. Ja. Marcel is de Westerheen. Ja, dankjewel Mof. Marcel de Westerheen. Oh. Dat zit er bekend. Jeetje, du hast nog wel heel wierd maken die Mof van net. Nee, absoluut niet. Ik ga netjes dingen. Du hast ook wel heel green. Nee, helemaal niet. Gaat ze daar een wierde Mof in hier, man. Harry, Jari. Net liegen. Ja, nee, dat weer een volle minder weg. Hartstikke lekker. Nee, dat was wel een punt inderdaad. Ja, die meneer die zei het inderdaad van... Ik kan wel zeggen dat het wierd is, maar dat is maar bier. Voor hetzelfde hier wat oorzaak in dient. Hè? Proost op ons allen. Nou inderdaad, Mr. Sparrows. Proost op ons allen, Mr. Sparrows. Weet je wel nog in? We rennen naar Boeten. Ja. Je fietsfilm die omgevallen is. Wat zeg je? Ja. Kun je hem toch ook rechtop zetten? Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Sorry Erik. Sorry. Hoe heet die fiets? Ja. We gaan laatst een fiets filmen en die weer omvallen die wie van jou?
Ja, dat weet ik niet. Ja, die eerder wel. Dat is die van mij, ja, klopt. Nou, oké. Sorry Erik. Binnenkort weer bij jou, hey, in de Troeter? Helemaal best. Oké, gelukkig. Yes. Hey, dankjewel hè. Goedje. Hoi. Ja, hetzelfde. Hoi. Bierfestival, jongens. Zaterdag 8 februari. Dat is mooi zeker. Daar is hoe Bart heen. Bart, zo'n het bierfestival? Ja, maar dat ken nou natuurlijk net meer. Maar als je hier regen. Wat dan? Doe drinkt ook geen bier met een regen, boh. Nee, dat is wie. Maar... Dat weet ik net, maar... Wat goed is, giet Marcel. Helft toe Brambos, hè? Sorry. Wat wordt die fiets dan niet meer? Zo, hè? Die fiets, maar nou, dit is de fiets? Ja, die fiets van die meneer, ja, wie is waarom ik fietsen lezen lid? Want anders vallen ze weg, hè? Ja. Ze lezen nou een keer, te plak zei ze dan. Te plak. Kan ik hem wel rug doorheen zetten, maar dan valt er aan het werk in, denk ik. Kijk ik aan de schuld, denk ik nog. Ja, ho eens even. Goeiedag mevrouw. Ik heb net een rust. Nee. Oh, net. Oh, nee jongen, nee, dat gebeurt de raarste ding, joh. Bedankt Mr. Spare Ribs. Proost op ons allen. Ho. Ja. Wat zei ze toch? Grappig is dat ik nog aan het werken, bier uit de mof. Bier uit de mof. Het bier uit de mof gaat werken, dus dat is nou het thema de volgende keer. Ja. Jongens, de volgende keer kunnen we nog wel eens even lekker heen op het terras zitten en dan even in de kroeg in. Dat doen we Joet net. Ik ben eindelijk hier de livestream, we gaan rond naar het kantoor. Ik maak Joet nog keihard sport. Ik bedank je al heel erg voor het chat. Bedankt Laura voor de mooie superchat. Richard Stremler. Harmen Richard Stremler, dat is een hele naam inderdaad. Ja, super bedankt voor die hele mooie superchat. En Mr. Spare, ik zeg jongens, tot de volgende keer. Misschien volgende week maar even chat. Ik denk misschien wel weer op vreed, zo mooi wezen. Of op mijn oordij, maar we konden het de volgende keer denk ik even wat jij erom. Want nu weer op het laatste moment. Omdat we even net wisten wat hoe het uitkomen zou. Dus, maar we zorgen hem na je week graag al. Misschien even van een oor plak. Ik zou heel leuk wezen. Heb je nog suggesties jongens? Ik dacht zelf een drachten bijvoorbeeld. Dat lijkt me heel leuk. Want daar is ik wel redelijk drokte en wat het waan. Huh? Dus en ook in de stagiair daar op kantoor even op PB'ers nemen denk ik. Dat was zo fijn. Hoe trek ik met die camera heel dit rond erin. Kan ik gewoon hoe trek ik nu de mof te drinken. Dat scheelt ik weer. Moffenbier. Waar kan ik die wat sturen? Dan kan je dingen sturen naar info@defrieskevlogger.nl en dan komt het wel binnen bij ons. Dat is helemaal goed. Bedankt voor de leuke livestreams met Predator 79. Alsjeblieft jongen. Hey. Nu ga ik een week lang op de bank zitten totdat de volgende stream weer begint. Nou, dat snap ik wel inderdaad, ja. Lekker. Ja, ik had kerstwan inderdaad. Ja, kerst ik gewoon een boetendag in en wat rommel in. Maar inderdaad, kerst ik gewoon op wacht zitten. Ja. Live kijkers vanuit achter de Ruiten bij. Ja. Echt mooi. Huh? Goed weekend allemaal. Drachten dik het nu wat. Ja, nou Drachten is ook wel heel leuk hè. Dus daar gaan we heen. Nee, pakketje. Oh, we kunnen die wat sturen. Oh, pakketje. Ja, Zuiderplein 35 in Ljout. Dat is het adres. Dus even dat Bart met Betterchen op TikTok in de comments. Even, Bart met Betterchen in de TikTok. Oh, wat dan? Waanzinnigleuk.nl. Maar die maatje, jongen, wat is ook een artiest die dat bocht. Zullen dat doen? Groeten naar Marcel, het wissen. Mag ik het bij net per ongeluk wissen? Nee, ik flauw. Heel flauw, sorry. Vreed is geweldig. Ja, daarom, dat is ook zo, ja. En ook, ja! Ik wil naar me famke ta. Op de fiets. Nee, harken maar. Oh, tinkel die meneer. Tinkel die meneer, joh. Oh ja, we kennen hem worden in Oestek, hè. Mensen, tot volgende weekend, tot na je weekend. Tot de volgende keer. Oentje. Hoi. Lekker sporten vanavond, dankjewel. Ik zal je best doen. Max kapper geweest, klopt inderdaad. Max naar de kapper geweest. Wat zei dat? Korwolf. Oh. Korwolf. Of Korenwolf. Oh, ja, heb ik geen zin in. Dat doet er niet in. Oh, hebben we die dikke Mongool? Oh. Marcel, daar ik weer. Zit hier in. Bye, doei. Was wel leuk, wat een staat erin. Dus ja, alsjeblieft, meisjes. Het hele team stiert. Keep it up, yes. We zien het aan. Ontje. Hoi, hoi. Het beste. Fijn weekend, nog een weekend. Hoi. Doei, doei. Zo. Hoi, hoi. Nee, dat gaan we nooit dingen in de massa. Dat ga ik nog een meid. Zie je dat ik daar idee?